Oh, hij wordt echt heel cute. Hoe vind je dit? Oh, scooter. Wat is het? Wat tekst. Nou, ik denk een nice soort wezen of zo. Waar is Hilda? Had de Hilda zo, Lois? Ja. Waar? Oh. Oh, waar is die zelf in? Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Zeg jongens, wat ik hier al je haar. 1, 2, 3 vrouwen. Oh, 4 vrouwen. 4 vrouwen. Is Jiske gevallen? Jiske is lekker famke. Hey Jiske. Van jou op de planning. Ilda wil heel graag weer met de Hey Clay. En we hadden het knietje aan het maken. Dus misschien... Dus gaat het goed hè? Pak hem. Jiske, ho, doe maar net. Jiske kleed. Aan had er de hoen te pakken, die is van Lois. Ik denk dat het zijn puppy is, hey. Kom, kleed. Kleed. Nou, ik kies ze net. Oh, Nee. lees hem één op de tafel. Zeg, kom eens even. Welke Hey Clay zo'n die meidje? Knietje, toch? Ja. We doen eerst even wat drinken. En ik ga je nog 2 dozen van tante Ilse krijgen. Ik heb er nog even inpakken in pakpapier. En ik krijgt dat tussen draaien vooral heel goed inpakken kennen, toch? Want Ildo, is toch van de morgen op squallen inpakles die? Ja. Ja, en maak je maar eens even sharen wat ze daarvan kregen had. Pieter diploma. Het Pieter diploma. Want Ildo kon heel goed Pieter game doen en heel goed pakjes inpakken. Dus Ildo maakt wel een helper. Ga je nou drinken omdraait? Drink lekker, drink het zo'n fles. Ja, die is op, Sa, alsjeblieft. Hij heeft het niks gehad, maak er niks uit. En wat hier doe je van moois maken, Lois mee? Let me eens even zien, wat is dit? Oh, dit is een rijnbogen. Mai? Draaien? Hartjes. Hartjes. En wat voor kleuren had die rijnbogen al? Vertel me dat eens even. Red. Ja. Oranje. Ja. Oranje. En geel. Ja. En geel. Green. Green. Blauw. Blauw. Donkerblauw. Ja. Peers. Peers. Wauw. En had je er heel veel zelfs maken? Ja. Wow. Helemaal zelf. Wat voor 3 dubbeltjes, dat vind ik wel knap. Nou, wij doen even wat drinken. We nemen even een koekje. En dan gaan we haar snel klaaien en inpakken. En wachten op Sarah Thomas. Die zal eerst nog weer voetballen, denk ik. Maar die komt aan vanzelf dus. Mijn kleine. Doe, ja. Je hebt gewoon klaaien. Neem ze die app even weer op ziekje. En dan maken we het knietje even op ziekje nou, hè. Nou, later. Jongens, de ridder. Sarah Thomas. En, lekker koekje? Welke is nou het lekkerste? Het hartje of de brune? Maar dat is hetzelfde, maar dan... Dit is hetzelfde, maar dan in de Oh, ja. vorm. Oh, je Lois gaat die nog even proberen. Maar al je nog eentje pakken en dan gaan we beginnen met klaaien. Ja, ik ben mijn kleren nog nooit tegen, want anders hou ik niks hoor. Je fret hem hier alles op. Fretzakjes. Welke zo'n maatje Lois mee? De kleine. Daar hebben we deze kleurtjes voor nodig. Toch? Dus je drukt maar op die. We gaan het beste konijn ter wereld maken. Het beste Ik hoop konijn dat je ter je best zult wereld. doen. Nou, Laten Dat we gaat goed. 4 kleuren klei nemen. Blauw, wit, rood en zwart. Ik moet een zwarte haar. je pakt doe er eerder maar heel wat. Maar ik moet een zwarte. Ja, maar Ik wil een blauwe. Of ze het blauwe er al loeken. Ja. Oh, dit is echt fijn. Zo. Dit viel naar die bouncing putten die ik toen... Mami, dit Maar is jij dat doet even. gemaakt. Mami, ik Mijn potato placement, ja? Anders zit de hele tafel eraan onder. Het begint mooi hoor, het begint mooi. Ja, handen omheen. Al je krijgt een placement van tante. Tentative. Nee. Nou, druk maar op play. Oké, jongens. Serieus. Dat kun je hem al eens Het lichaam. Neem blauwe klei en vorm 1 grote bal. Met het schuddeltje. Heel goed op. Hou dat in de mollen. Oh, koekje met in de mollen en de klaar met dat in de hand. Nee. Rol het in de vorm van een wortel. Met je In de handen. vorm van een wattel. Zou maar die worden? Of zul ik nou, want dit is wel een beetje moeilijk. Ja, maatje, doe maar even een wattel ervan. Maar zwart net. Zwart komt daar zo net in. Want eerst hebben we mijn blauw, maatje. Die zeg je wel. Laten we de oren monteren. Nou, maar je dan wel een meisje. Blauwe klei. Mag met blauw. Doe die. Nee, ik deze. Oké, zaken, dan maar 2 blauwe balletjes, maatje. Maar ik kan ook wel een baltje bij. Ja, maar wie doet al hier wat, hè? Rol ze vervolgens in de vorm van een worst. Ja, zo. Oké, hou maar. Is het te warm? En
een beetje vinger. Nee, maar ze helemaal plat uit zo'n hele ding. Plat. Nee, een beetje. Bovenin zit er nou een beetje rjocht. Ga het wel goed. Dat lijkt het al heerlijk, vis hè? Even dan maar we dan. Hoera! De oren. Check, de jaren is er weer nog dan. Jaren is voor de eerste erop. Ja, dat is dit. Heel goed, echt lekker sugar. Ja. Goed, heerlijk. Maar Matte die vlot. Die moet er even stap voor stap in dit maar heerlijk. Dat is de bedoeling. Vertelt alles over de warmmatter. Laten we de ogen maken. Neem een stukje witte klei en vorm Van mij al. 2 kleine ballen. Ga je een baltje maken? Ja. Dan maak je in beide liefst een baltje met een Mijn gatje. chin. Maar dit past er dan. Ja. We hebben dan even. Ik maak dit even een beetje samen, dan Ja. kunnen even past. Dus in je liefst gatje inprikken. Maar dan moet er nog echt. Zo, een juist mooi jaar. Ik wil even zien hoe het is. Lukt het jaar alleen? Gaat goed? Nee. Maar even wat zwart. Doe mij staan een zwarte dan, Pop. Doe het rood. Het is tijd om de pupillen. De pupillen. Neem een stukje zwarte klei en vorm. Oeh, dit is van Ilda. 2 heel lietse mini zwarte baltjes. 2 piepkleine mini bij. Dus zo'n baltje soort van. Nee, die maakt door Jara ja als een collega's. Zeg Jara, de eetjes. Dankjewel Jolanda, wat mooi. Goed zo, jullie. Doe eens nog in. De pupillen zijn klaar. Nou, maar de pupiltjes er weer in. Ah, ah. Super cute. Zo cute. Zo cute. Pupillen. Zo cute. Zo cute. Maak Zo vervolgens de neus. Breed, een neus. Die hangt nog Klei wel. en vorm. Oh, Lief heel iets mini baltje. En gewoon heel Kijk zoals die ik van Krekt ongeveer. Poetseer de achterpoten. Oeh, de achterkant. Ja, jammer hoor Jara. Jara nog een kegeltje, maatje. Oh, je bent echt heel cute. Maatje, je moest even share. Hoe vind je dit? Goed zo, Lois. Check, krijg je die voor mij. Shit. Heel smeerpoets. Jongen, jongen. Ik ken dat Maar waarom? met iemand bal. Maar waarom? Dus toen was maar meer deze Ja, we broeken meer blauwe kninsjes. Hij is helemaal blauw. Maar doe maar ik zo een mooi blauw, zwart rondje. ja. En dat is een bal. Dat is daar aan mijn voetbal. Zie je dat hoor? Ja, dat is voetbal. Nou, hier is een blauw rondje. Ja, oh. En nog zo'n voetbal. Ja, sure. Ah, zie je jongens, dit is dit. Ja, vaak op een stut zitten, dacht ik. Hè? Het lijkt altijd zo te gliepen. Oké. Wit tanden. Maak vervolgens een snee met een klein plastic mesje. Hey, hey! Gedaan. Jouw konijn is geweldig. Jou. Laten we een ander. Nou, laten we Je eens bent even de eerste zien. die het eruit krijgt. Ah. Zie je dat? Wauw. Ja. Leuk toch? Nou jongens, Zaken en Jaren zullen even met de bouncer. Maar dan deze keer net voetballen, maar volleyballen met de bouncer. Nee, voetvolley. Voetvolley. Oh, dan mij beide. Nou, laten we eens even zien. Ja, voetvolley dan. Gewoon maar net waar een rijtje. En toen was het. En dan doen we maar Dat is moeilijk voor die. Eén keer rijden. Nee, maar is 2 keer. Nee, rijtje nog. Waar is er? Ik zie hem niet. Oh, daar. Rijtje nog steeds voor de eerste keer. Ja. Ja, ja, Oh, zo. De meest en met de handen en met de voet. Ja. Leuk. Nou, en ik zal even met de frolier deze 2 dozen inpakken, hè? Hij hem een skeren. Ja! Hij een pakpapier. Ja! Zo, lees de skierkens maar heel even daar. Want anders gaan we aan... Zo, lees die een op de grond even dicht. Maar we eerst de dozen maar even dicht plakken, denk ik. Of nee? Oh, wat ik Jim inpakken. Wat een Jim inpakken. Wat een mooie cadeautjes, Sees. Ik vind dat cadeautje. Oh, ben je hem geen cadeautje? Dan zal ik het wel. 2 hele leuke cadeautjes. Nee, maar, check, ga je heel mooi dik tape. Ik heb hem het eerste dozen tegen doen. Ja? Maar als je hem de pakpapier weer dan plak ik de dozen even tegen. Maar welke moeten alle knippen? Ja, lukt het jongens? Vooral je wat ik zeg jongens, maar je bent geen jongens toch? Nee. Nee, je bent je mis. Het is weg. Ik ga mee, Kast. Ik ga maar gaan. Ja.
Ja, weer hè. Ik hou bij. Wat is dit zo? Ja. Ja, even op erop. Oh nee. Hey. Ik ga hulp. Ja. Kijk gedaan. Maar we gaan een stukje afzetten, hoor. Dat is te lang. Denk je het? Ik vind het wel. Ga je eens scheren, alles? Ja, hoor. Ga je eens knippen. Oh, pak je zelf in. Hildo, pak er zelf in. Zo. Zo. Dat betekent. Zo. Maar je kunt er ook wezen. Nou, dan maar opleggen. Dan net uw pakje, ja? Nee, dat wil best wel. Dan hier wel een andere ding opkomen. Nou, dat is je. Geef zo mooi af. Goed zo, Lois. Dat is mooi. Naast hem? Ja. Oh. Ik wil even naar Ja, pak ik thee. Ja, zo. Kijk eens, jongen. Zo. Kijk eens, slierbeeld nou. Maar hier een heerlijk bed. Maar zie je, jongens, ook een lekkere bedje nou weer. Oh, dat is prachtig bed. Mooi, hè? Hoi. Ja? Zullen we even rechtop? Maak het even. Welke rekstok? Nou, ja, als even dus je Wat helpt. is kind? Dat doet het wel, maar dan Oh, kom je hier sprong op de oppervlakte. Dus dan doet hij weer veilig. Waar is Hilda? Als de Hilda is, joh, Lois. Ja. Ben dan? Nee. Oh! Oh, wat maakt me dat je mooi, jongen. Dat hier maar aan mijn oproepen, jongen, hè? Er staat een stuk. Lees het door of wat? Ik ben net zo goed met thee, jongen. Er is een beginnetje. Ja. Ja, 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 perfect. Hey, tada! Pakken. Yay! Thanks, mate. Net weg, Leo. Ik beloof niks. Ik help niet. Oh, wacht even. Is de haast? Hier, hier. Oh, even maar hier. Dit is een groot stuk knip, hè? En... Tada! Nog eens even snel. Wordt hartstikke cool. Waarom wat met een beetje? Oké. Oh, oh. Maar even je werk knippen, man. Shit, waarom is het net een beetje? Even. Oh, kak. Om jou te bedubbelen is voor niet. Ik pak voor de oren Nee, dus. Iedereen heeft zijn wat drugskap. Dat is de warmer in de boel. Ja. Maar wat kost nou? Hans zit er daar. Ik heb er net zo moeilijk bij. Ja, ik vind het best wel ingewikkeld. Even share. Ik denk dat het aan de krachten moet zitten. Even. Oh. We hebben even hulpjes. Chips. Even knippen. Nou, dat gaat mooi hoor. Wat thanks. Ik help even. Nee, dat blijft heen in. Nee, dat is... Oh. Oh, dat moet er ook een scotches. Nou, wat helpt het je van de regen en de druk? Het is net leeuwen. Ja, wacht. Ja, maar gewoon om, man. Check je maar even hier, Lois. Heel op de kant. Kom je maar hier onderheen op dit randje. Bedankt. Doei. Nou, doe het maar in pak, jongens. 1 Oké. en 2. Oh, spit hem gebed. Hoe gaat het je? Smashball. Laat me eens even zien. Hoe maakt dat? Ho, ho, ho. Gaat het goed, ja? Oh, ja. Goed zo. Dat ding hoor. Nou ja, doe ik eens even een dikke smashball. Je maakt een tas. Dit is mijn kastje in de noord. Wat ben je aan het doen? Tassenzietje. Tassenzietje. Die ziet was iets blauw en tas
is. Oeh, we hebben niet lietse tasjes al. Zit die net in die bak? Die verklaaiersbak? Tje, hier is een tasje. En hier is een tasje. Hier is een tasje. Oh, wat is toch een prettige tasje, Cees. Ja. Jongen. Nog meer tasje? Ja, nog een tasje. Stian, hè? Ja. Mag ik die helpen? Ja. Oké. Wow. En een toverstok. 2 prinsessen hier. Mooi man. Nou, en hier ben je dus aan het smashen. En ik heb 2 dozen inpakt. Met vrije hoe. Het zwet op gebed. En we gaan nog dit hele leuke knietje maken. Is die show, ja? Dat is de shit. Wat is het? Wat tekst? Nou, ik denk een nice soort wezen of zo. Een knie, dat is juist Oh, hoor. nee, dat kan niet. Oh, een knie. Nou jongens, ik ken mijn gelogje wel op. Wie nog eerst een bakje koffie. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chillen te downloaden voor die tablet als telefoon. En dan zeggen we, on to night shits vlog!